Kan je iets vertellen over het SVD-traject? SVD is een 10 maanden traject in samenwerking natuurlijk met het ministerie van Onderwijs. De eerste 4 maanden zijn specifiek militair. Dan zullen we met de jongens, met name met de jongens, hard aan het werk gaan om een aantal basismilitaire vaardigheden bij te brengen. Wij denken dan met name het kunnen bereiken discipline, gewoon op tijd kunnen komen, vertrouwen, zelfvertrouwen, samenwerken met elkaar, respect, maar ook zelfrespect proberen wij in die 4 maanden op een militaire wijze bij elkaar te brengen. En na de 4 maanden gaan zij in 6 maanden civiele vakopleiding in. En dan zullen zij echt een vak krijgen geleerd. Zij blijven dan nog in dienst van, natuurlijk van het ministerie. Zij zullen worden gemonitord door mijn Curaçaose kaderleden. En aan het einde van die 10 maanden willen wij die jongens met een baangarantie voor minimaal 6 maanden de burgermaatschappij van Curaçao in sturen. Dan stopt ook hun dienstplicht en gaan zij met groot verlof, zoals het heet. Is dit de eerste samenwerking met het ministerie Onderwijs en Marine? Nou, het is, lang geleden is het wel eens meer voor onderwijs geweest. Destijds is het TAM-traject, Toekomstplan Antilliaanse Militie, is natuurlijk ontstaan. Dat is met name gedaan voor het ministerie van SOAW. Verleden jaar is door de ministerraad besloten om dit terug te schuiven naar het ministerie van Onderwijs. Nou, en hier zitten we om voor de eerste samenwerking na lange tijd weer samen met onderwijs te doen. En de eerste SVD voor het ministerie van Onderwijs te gaan uitvoeren dit jaar. Om hoeveel jongeren gaat het op dit moment? Op dit moment hebben we 44 jongeren die in aanmerking komen om bij ons de sociaal vormende dienstplicht te starten. Wat waren de criteria's voor toelating tot het traject? Wij hebben een aantal criteria's samengesteld. Over het algemeen, de jongens mogen niet langer dan 6 maanden detentie achter hun naam hebben staan. Zij mogen geen zware gedragsstoornis vertonen. Daar kunnen wij natuurlijk als militair, wij zijn geen psychologen. Dan moeten die jongens in een ander traject komen. En uiteindelijk mogen die jongens op dit moment geen alcohol- of drugsverslaving hebben. Want dan, daar kunnen ze hier gewoon niet mee omgaan. Een verleden, dat is geen probleem. Want het gaat met name toch over jongeren die we een tweede kans willen bieden. En dat zijn eigenlijk de 3 regels die wij hanteren, dat jongens bij ons door de poort binnen mogen komen. Welke beroepstrajecten gaan ze in die 6 maanden volgen? We hebben er verschillende. Dat is ook uitbesteed aan derden. We doen zaken met Fefik, met Handyman. De Isla is een afnemer. Dus ja, het zijn over het algemeen jongens die willen werken. Alhoewel er ook af en toe jongens tussen zijn die op een echt een hoger denkniveau zitten. En die proberen wij meer de ICT-achtergrond. Maar uiteindelijk bepalen de jongens zelf met wat we aanbieden waar zij heen willen. Dus daar hebben ze echt een vrije keuze in. Maar we doen zaken met een aantal organisaties binnen Curaçao. En ook de welwillendheid van een aantal Curaçaose ondernemers. Zie je Hato Airport Handling, die bieden die jongens toch een baan dan op het einde van het traject. En dat is voor ons heel erg belangrijk. Wat is het succes geweest van het traject hiervoor? Hoeveel jongeren hebben uiteindelijk werk gekregen? De laatste die we hebben gedaan zijn, waar ik bij ben geweest, hadden we 52 jongens die zijn begonnen en ook de eindstreep hebben gehaald. Die hadden allemaal een baangarantie van minimaal 6 maanden. Maar toch zien we dat per jaar verschillen. Ik heb de laatste jaren natuurlijk bekeken. Maar over het algemeen hebben we toch wel een minimaal slagingspercentage van 90% met jongens die de eindstreep halen. En dat is ook voor ons het belangrijkste en dat wil ik best wel eens benadrukken. De nadruk in het SVD ligt niet op het militaire traject. Wij proberen ze dan alleen een aantal basisvaardigheden die wij denken op een militaire wijze goed kunnen binnenbrengen. Maar het belangrijke is dat de jongens straks met een tweede kans de poort uitgaan met een baangarantie. En tot ze dan gewoon onderdeel kunnen uitmaken van de Curaçaose gemeenschap. Is dat ook het belang van dit traject om de jongeren die minder kans hebben om een baan te krijgen op de arbeidsmarkt middels dit traject meer kansen te bieden? Zeker. Jongens, we willen eigenlijk iedereen met een 100% baangarantie uit de poort uitsturen, om maar zo te zeggen. Want na die 10 maanden stopt het voor Defensie, stromen ze terug de burgermaatschappij in en dan is het einde voor het sociaal vormende dienstplicht.